Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Beste kiekers, het is weer zoiets, aanpoten. En Ton gaat weer aanpoten, maar wat wil ik nou eigenlijk aanpoten? Gans alleen gaat het niet. Dus dan ga ik even naar Limburg Plant. Die ga ik vertellen wat ik kan doen. Je gaat wijs maken wat ze kan gaan doen. Als je me gaat wijs maken? Ja. Oeh, jee. Die zijn wel groot, hè, Ton? Dat zijn 3 grote. Oh, ik weet niet of die... Ja, dat is eigenlijk het groot voor geraniums. Volgens mij heb ze zich vermeten. Ja, ik weet niet of ik me vermeten heb. Maar moet je even vragen, waarom zie je die bek eigenlijk? Ja, wat denk je zelf? Ja, ik heb geen idee. Ik dacht al voor geraniums, maar dan zijn ze te groot voor. Nee, maar deze zijn bedoeld voor hier in dat tuinkastje, zeg je? Ja. Dan kunnen ze dus zeg maar fijn op staarhoogte, kunnen ze zeg maar de planten die ze wil ze aanpoten van heel klein tot heel groot, kunnen ze beginnen. Wat ze dus kunnen doen is de jongen zeg maar in hele kleine potjes, zeg maar de kleine plantjes opkweken en als ze het groter zijn overplanten in deze bakken en dan kunnen ze al staande, zonder dat ze dicht belast, kunnen ze daar fijn aan werken. Dus dat is eigenlijk het van mensen van minder leeftijd. Ja, mensen die rugproblemen hebben. Ik zelf maak die bakken ook op een zorgboerderij. En bij die zorgboerderij zijn ook wat dementerende mensen. En die zijn er zelfs bij die met een rolstoel daar aan zitten te pulken en de aardbeien eraf plukken. En ja, het is een soort... Dus daar kan ik eigenlijk alles in zetten, want ik hoor nu al zeggen, aardbeien, je kan er eigenlijk alles in planten. Ja, waarom niet? Alles wat groeit. Ja, dit gaat wat zo'n wortel moet hebben natuurlijk, maar dat snap je natuurlijk ook. Ja, dan vraag ik dan die aan en dan kom ik er altijd uit. Hè. Altijd. Want ik kan er slecht in de bomen zitten, dat gaat niet lukken. Ja, niet altijd. Nee. Kleine buimpjes wel. Ja? Kleine buimpjes en dan poten we die om. Oh, Ja, het zeggen van ik maak de bodem tot hier. Ja. oh, dan kunnen ze toch het groter zijn. Ze er ook het groter zijn. Maar het is eigenlijk de bedoeling dat ze gewoon op, zeg maar op... Staarhoogte kunt werken en zeg maar ja, fijn kunt tuinieren in die eigen tuinkastje. Ja, tuinkastje of ik kan het ook gewoon zo normaal gewoon boeten zitten. Kan ook een boete. Wij hebben er zelf toes in staan en dat is dan zeg maar voor specerijen, zeg maar voor kruidentuintje. Dus er zit mint in en koriander en ja, net wat ze wil. En eerlijk gezegd knippen we dat gaat vanaf. Dus eigenlijk voor alle doeleinden eigenlijk. Ja, voor heel veel doeleinden. Ja. Ja, dan kunnen we op welke maat krijgen? Ja, elke moot kun je krijgen. Ik heb een aantal standaardmoten en die standaardmoten die staan bij Diana binnen op een folder. En het is natuurlijk ook een beetje gebaseerd op de houtmoot. Ja, snap je, als ze een plank van 2,20 pakt, dan kunnen ze bakken van 1,10 maken. Ja. Maar als ze nu een bak van 4 meter wil hebben, ja, dat moet ordelijk te hanteren zijn natuurlijk. Ja, dan pakken ze er 2 van 2 meter. Precies, dan kunnen ze beter 2 van 2 meter pakken. En dan hebben ze weer een houtmoot ook van 2,10 meter. Dus dat is gunstig. Ik ga eens kijken of die in de... Want dat liep me toch erg groot voor een klein hutje. Ja, dat gaat dus echt niet passen, hè? Nee. Wat voor je. Ja, dan maken we de deur gaat groter. Probeer eens andersom. Oh, gelukkig, het gaat toch. We kunnen dadelijk eens even binnen in de kast kijken. Dus de bek inderdaad, maar dan echt geschikt voor gewoon voor sierplanten neer te zetten. En dit is inderdaad voor onze groentekastje. Groente, fruit, Wat zijn die toch liggen? Tomaten? Of wat zijn dat? Paddenstoel? Goed hè? Ja, goed hè. Ik had er tomaten neergelegd even. Wacht Olaf, die pak ik heel even weg. Ik dacht voor de gein pak ik tomaten voor een kastje. Wacht. Ja, Diana, die hebben ze dus gekloord. Hebben ze er erin gelegd. Wacht, ik wiek me heel even. Dat zijn tomaten, zo'n struik. Dat zijn mutaties. Kies toch. Oh, zo. Gelukkig. Ja. Wat een knaap zeg. Ja. Ja, maar ja, dat kent ze wel veel in kwieten. Ja, aardbeienplanten, bieslook, tijm, van alles, rabarber. En ook tomatenplantjes. Tomatenplantjes en zo, die hebben we niet. Nee, je hebt niet of had ze met die los erin gelachen? Dat had ze me op een dwaalspoor willen brengen. Zeker. Maar aardbeien wel, kies dat dan. Ja, ik zie de dochter is er volle beneden. Ja, kijk eens dat. Zijn ze lekker? Ja, heeft ze die al geplokken niet bij ons, zie? Dat kan niet, hè? Nee. Dat is nu het verschil, Ton. Dat wou ik ook laten zien, kijk. Wie, wat is het verschil? Het verschil met aardbeien, natuurlijke aardbeien, de zuus, ja, die zitten nu volop in de bloem. Dus al die bloempjes wat ze daar nu zuus, ja, dat waren dadelijk heerlijke aardbeien. En met name in zo'n kastje, ja, dat is...
Ja, en dan, als ik dan zo'n bak pak en ik zit hier door, dan hoef ik me niet te bukken. Dat is voor mij natuurlijk veel aantrekkelijker. Kom maar eens kijken. Ja. En hier kunnen we dan gewoon experimenteren. Dus er vult ook de warmte nu al, die jongeren het zeil. Dus laat staan als die kruien en tomatenplanten, paprika's en dergelijke. En dat is belangrijk, die warmte. Ja, die warmte is belangrijk. Zeker. Oké. Ja. Ziet er goed Ja, uit. mooi hè? Ja, vind ik ook. Ja, ik denk dat ik dat moment naar huis neem. Dus dit zijn van een verse grondje. Zit die van verse grond of heb ze die gekocht? Nee, die heb ik wel gekocht. Ja, dat dacht ik al. Toen was nog een dwaas. Maar dat is ze nog wel lekker. Dan kan ze het verschil eens gaan proeven. Ze zelf dus kweken in een kastje. Die zijn wel zoet. Die zijn wel lekker hè? Die Ja. zijn toch wel lekker ja. Maar normaal is ze cups in zijn zoer, dus dat vind ik geen lekker raar mee. Ja, maar zo bij de juiste, Ja. als ze bij de juiste groenteboer in het dorp kopen. Ja. Ik zal eens kijken bij ons in het dorp. Maar dat ligt er niet uit de boer. Ja, Diana, wat is nou eigenlijk in deze tijd wat je eigenlijk allemaal doet? Nu op dit moment Ton, zijn we eigenlijk nog buim nog in een poten in de kwikkerie. Dus we hebben een aantal stukken leeg gemaakt. En goed, dan kopen we weer eigenlijk spillen in. Hè. En spillen, dat zijn eigenlijk jonge buimkes. En dan waren er van ieder soort, ik noem maar eens een stuk of 50 of 100 of 150 of 200 waren dan, die werden dan in de kwikkerie gezet, zoals hier ook zus. En die werden dan door ons gekweekt doordat ze dikkere buim waren. Oh, dan kan ik me dan weer zo'n grotere, stevige boom beroerd Ja, en dan over een jaar of tussen de 5, 7 of 10 jaar. En dan zijn die bomen zo schoon vergroeid. Dat ze gewoon eigenlijk voor de verkoop geschikt zijn. Ja. Dus we zien hier nu zo, het zijn allemaal de oren ook jongere spilkes. En die zijn nu inderdaad langzamerhand die dikker aan het worden. Ja, naarmate ze dikker werden ze gesneud door ons. Of ja, door de jongens in de kwikkerie dan. En dan kregen ze gewoon een veel meer, betere vorm. En dan zijn ze riep voor de verkoop. En weer ondersneeën die wel. Natuurlijk om het jaar werden die ondersneeën. Als ze die er langer dan 5 jaar op staan, kunnen ze niet helemaal verpoten. Wat is eigenlijk gewoon snijden de stambriem maken? Ja, dan komen metser en die snijden dan onder die wortels door. En dan gaan ze weer kleine worteltjes aanmaken. Ah, zo. Ja. Kijk, als ze in de bomen langer dan 5 jaar op staan, kunnen ze hem niet meer verplanten. En dat doen we weer dus in de kwikkerie wel. En dan, soms werden ze verplant. Dat zullen ze dadelijk ook zien, dus ze wie ze in een poten zijn. Als ze te kort erbij staan, ja, werden die bomen ook breder en groter. Ja, dan moeten die uitgedund worden. En dan werden die weer op een ander stuk kwikkerie uitgeplant, dat ze verder door elkaar komen te staan. Oh, duidelijk. Ja. Kom maar eens kijken. Ja, verder is dus nu die prunes allemaal prachtig in de bleu staan. Dus eigenlijk leuk wat nu komen kijken, die zijn nu, wie schoon zijn bleuën zijn. En die kennen zich die boom dan merken voor eventueel op het najaar te doen. Ja. Oh, deze ken ik me dan al uitzoeken. Die zou ze zich al uit kunnen zoeken. Ze doen zes van, god, dan vind ik zo'n nette boom dan. Dan hang ik er een lintje aan. Ja, nu begint alles uit te springen. Dat ziet ze nou, wilgen, beuken, gooien. Ja, dat is het niet alleen, dan ruiken ze het ook. Hè? Ruik ze het, inderdaad. Kijk, en zodra die nu een bladen komen zijn, dan stopt voor ons het oedoen uit de volle grond. Dus eigenlijk is dit voor ons nu een teken, daar kennen ze niet meer oedoen nu. Ja, Diana, ik zie ze zien niet dat oeden met. Wat is daar de bedoeling van? Ja, nou, ze kon dadelijk dus met de tractor hier erover. En er stonden een hele hoop boomzessen net zo achter op op de kar, op de tractor. En dan werd het precies goed gemeten, dat de tractor ook fijn in die sporen kan rijden. Ja, dan maken ze een sleuf en in die sleuf werden die bomen dan ingeplant om de zoveel meter. Dus dat die fijn netjes evenredig uit elkaar staan. Ja, dat zijn een x-aantal bomen. Bolcatalpa's, bolliquidambers, ginkgo's, verschillende soorten eigenlijk. Dus eigenlijk heeft ze een boom voor zich te ontwikkelen, heeft zoveel ruimte nodig. Ja. En anders gaat dat niet. Ja, zeker. Dan komen dan hiernaast steeds nu ingepot zijn, komen er dadelijk ook bamboestekken langs. En die werden dan ook aangebonden. Kijk eens, wel handig weer de streep trekken even die touw, hè? Ja, dat vind ik wel handig. Ze doen het netjes allemaal. Ze zien nog niet aan het einde, hè? Nee, Ton, het einde is nog niet in zicht. Dus komt gewoon een heel stuk nu je kwikkerie aanpoot bij. Ja. De volgende keer neem ik toch het brummertje met u, want er zit oranje in de slak hier. Ja. Dat is toch een stuk lopen. Ja. Nu geef ik geen honjer dat ze net figuur hebben ze niet zo. Ja, dat is op de kamer. Kom maar, ik heb nog een vacature vrij, Ton.
Ja, Diana, dat zal ook wel kunnen gewoon gaan bloemen putteren. Die zullen ze ook eigenlijk uit de pot kunnen halen en erin zitten. Eigenlijk de bedoeling is dan, er zit ook wortel ook in. Hè? Kijk, nu die doen niet poten, want die plantjes moet ik verkopen. Maar het is de bedoeling inderdaad dat ze hier gewoon echt aarden in de huis. Is ook open, dus het water kan nog weg. Ja, dan kan ze die mooi inplanten met prachtige planten. Wat ik wil Dus, ja. En dat wordt op maat gemaakt. Dus als je zegt van, god, ik heb zoveel ruimte, dat moet zo en zo die maat zijn. Ja, dan wordt dat netjes op maat gemaakt. En dat hoeft niet altijd per se gries, of wel? Nee, het kent ze toch gewoon naturaal. Zo zie je achter, hè, om eens te kijken. Oh, dan wordt het meer gebruikt als een side-table. Ja, dat is weer een side. Dus dat is ook een stukje smaller. Ja. Hier heb ik dan bamboes in gezet. Ja, dat is ideaal als ruimtescheider. Hè? Ja. Als het terras hebt, kan ze het fijn als afscheiding. Ja. Natuurlijk ook mooi voor die terrassen wat nu weer open gaan. Ja, dat niet alleen. Dus het is nog fijn in de groen, dat voelt zich heerlijk. Ja. En dat is eigenlijk voor de mensen boet zien. Een klein beetje gezondheid, gezond lucht. Ja. Ja, wat wil ze eigenlijk nog meer? Inderdaad, dat die fijn echt het idee hebben, ik ben boete. Juist, ik ben boete. En als ik geen boete wil zien en ik wil hier fijn het terras met afschermen afgedangen is, wat doe ik dan? Dan gaan we weer naar Limburgplant. Nee, ik ga naar Diana toe van Limburgplant en dan krijg je het ook. Ja, zeker. En dan kun je het helemaal goed. Je krijgt natuurlijk altijd goed advies hier en ze helpen dich hier op weg. Ze hebben alles, behalve tomatenplantjes. Geen tomatenplantjes, nee, helaas. Maar de rest wel. Ik zal zeggen, tot de volgende keer met Aanpoten. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant.